piep, piraatschip, ahoy, hoi, hoi. Fout. Hoezo? Moet het iets met K3 zijn? Nee, sukkel. De kabouterwand van Enzo, Lars, Dirk en Jarno. Iedereen goed opgelet, want het is je grote kans. Luister goed naar wat ik zeg, want hier komt de kabouterkans. Elke jongen kiest nu eens een kaboutermeisje uit. Neem maar vast bij de hand en doe een stap vooruit. Daar gaan we! Draai je keer in het rond, stamp met je voeten op de grond. Zwaai je armen in de lucht, ga niet zitten met een zucht. Stap nu rond als een gans, zo gaat de kabouterdans. Kommelen, dan mag jij met mij dansen. Dansen, ik word daar zo moe van dansen. Ik dans niet meer mee, ik ga slapen. Ja, dat ging al reuze goed, maar we zijn nog lang niet klaar. We doen gewoon die dans opnieuw, maar 2 keer naar elkaar. Draai je keer in het rond, stamp met je voeten op de grond. Sla je armen in de lucht, ga niet zitten met een zucht. Stap nu rond als een gans, zo gaat de kabouterdans. Draai je keer in het rond, stamp met je voeten op de grond. Sla je armen in de lucht, ga niet zitten met een zucht. Stap nu rond als een gans, zo gaat de kabouterdans. Zeg, Zwabbeltje, weet je wie nooit mooi kan dansen? Ja, dat is normaal hè. Ik ben als het ware de beste danser van de hele kaboutertoren. Jullie dansen echt heel mooi, lopen dus geloof me maar. Daarom doen we het nog 1 keer, nu 2 keer naar elkaar. Draai je keer in het rond, stamp met je voeten op de grond. Zwaai je armen in de lucht, ga nu zitten met een zucht. Stap nu rond als een gans, zo gaat de kabouterdans. Draai je keer in het rond, stamp met je voeten op de grond. Zwaai je armen in de lucht, ga nu zitten met een zucht. Stap nu rond als een gans, zo gaat de kabouterdans.